Ik ben Wilfred van der Stoep, ik woon in Den Woude. Dagelijks leven ben ik chauffeur en ik spreek geen Fries. Bas van der Stoep, maar zeggen. Nee. Ik ben Tjerke van der Stoep, bij je dan boord en ik praat wel Fries. Ik ben ook wat zijn kamer op de boord, misschien moet ik ook, want ik werkte daar. Nou ja, het is eigenlijk vanzelf gegaan. De vrouw spreekt Fries tegen de kinderen en ik gewoon Nederlands. Ja, toen ik op Schiermonnikoog en toen praatte ik daar ook altijd Nederlands. Dus zei ze dat ik tussenuit groeit. Mis, roept Tomke. In de ene jaren les ik Nederlands voor en de andere jaren dan gewoon niet Fries. En ik vind het ook belangrijk dat ze Nederlands praten. Nou, ik vind dan meer mensen zo Friesaliseren dan dat ze gewoon net Nederlands praten kunnen. Omdat ze, nou ja, ze houden vol dat Fries hun memetaal is. Terwijl ze dan hun net aanpassen kunnen. Nou, dat verwacht ik van mijn band wel. Papa, Een hele grote vrachtauto. En waar is de auto van papa? Papa, dokken. Ja, die zit in Dokkum.